Ben je ooit vanwege een van je publicaties in problemen gekomen? Andere mensen hebben er problemen mee gehad, maar voor mij was het geen probleem. Dus begrijp je, problemen gekomen. We worden in problemen gekomen. Maar ik beschouw het niet als in problemen komen als ik de waarheid heb opgeschreven en iemand anders wil me kwaad doen en mijn nieuwsagentschap in brand wil steken. Dan is dat niet geen probleem. Nee. Andere mensen hebben problemen Andere mee. mensen hebben problemen. Met zichzelf en met wat ze ervan terecht hebben gebracht met Suriname, toch? Helemaal. Maar dat is niet met mijn probleem. Hetzelfde Dus bij ik mij. beschouw niet alsof ik in problemen heb Nee. gekomen. Mensen hebben mij in problemen gebracht. Ja, Je begrijpt wat ik bedoel, toch? helemaal. Bij mij, ik ben ook nooit in problemen gekomen of dat de heer Kamperveen van ABC zegt van Sam, dit moet je niet hebben gedaan of Sam, je mag zo'n item niet. No, tot nu toe. Nooit in de problemen en ik ben eigenlijk blij dat ik niet in de problemen ben gekomen, want soms, net als wat u zegt, willen mensen hun problemen tot jouw probleem maken, maar ik heb Of ze gelukkig- maken er een probleem Ja, van. ze maken er een probleem van. Omdat zij hun morserij willen. Klopt. Ja, maar natuurlijk, als Toch, mens sta ik er open voor dat dit eens zou kunnen gebeuren, dus ik sta er me niet blind van, maar tot nu toe ben ik in de gelukkige omstandigheden dat het niet zo ver is gekomen. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.